Samsung heeft op de persconferentie op de IFA de NX200 aangekondigd. Een nieuwe compacte systeemcamera, de opvolger van de NX100. En wij hebben hem op de stand zijn we hem even gaan bekijken. De NX200 heeft een nieuwe beeldsensor. Samsung heeft er 20,3 megapixels van gemaakt. Het is nog steeds APS-C formaat. De lichtgevoeligheid gaat tot ISO 12800. Een grote verbetering ten opzichte van de voorganger, de NX100, die maar tot ISO 3200 ging. En ook bij ISO 800 was al heel veel ruis zichtbaar. De body van de NX200 is beduidend kleiner dan de NX100. De dikte ervan is vergelijkbaar bijna met een NEX-camera. Dat is toch wel een redelijke prestatie voor Samsung. De lijnen van de NX200 zijn strakker, dus wat scherpe randjes. Het is deels bestaande uit metaal. De NX100 was voornamelijk wat zachter plastic. Dat voelde je ook. De grip is geheel vernieuwd. Deze lijkt nu een beetje meer op de NV-reeks van compactcamera's die Samsung eerder uitbracht. De grip heeft een andere welving gekregen. Die staat meer naar voren toe, dus om te zorgen dat hij niet uit je handen glijdt. Het scherm is nog steeds AMOLED, dus dat betekent dat je dus met veel licht het scherm nog steeds goed kan zien. Er is wel iets extra's aan toegevoegd, namelijk touch. En dat was bij de NX100 niet. Een andere verbetering ten opzichte van de NX100 is de burst rate. Die is bij de NX200 7 frames per seconde, terwijl bij de NX100 maar ging tot 3 frames per seconde. Samsung heeft met de NX200 een interessante nieuwkomer op de IOC-markt geïntroduceerd. Hij heeft 20 megapixels, beduidend meer dan de 14,6 megapixels van de NX100. Hij is sneller, hij is kleiner, hij is lichter. Hij is ook wat duurder. Hij is €849. Niet zeker of dat met of zonder lens is, waarschijnlijk met lens. We zijn benieuwd naar de ruisprestaties van de nieuwe beeldsensor. Maar we verwachten dat Samsung dat redelijk op orde heeft. Testen in het lab moeten dat nog verder uitwijzen. En de resultaten zie je in onze recensie als die verschijnt.